Ik ben onderweg naar Mount, naar het bedrijf van Maarten Verbund. En ik ga nu praten over Fiber to the Home. Fiber to the Home, we hebben natuurlijk 3 miljoen mensen die het hebben. Maar het schijnt dat ze nu gaan accelereren. En dat meer huizen worden aangesloten op Fiber to the Home. Ik ben heel benieuwd wat we ermee gaan doen, hoe snel het gaat en wat daar de laatste trends zijn. Maarten. Hoi Vincent. Wij gaan het vandaag hebben over Fiber to the Home. Ja. Volgens mij zijn ze eindelijk weer begonnen. Het is een beetje rustig geweest, maar nu is er weer flink wat aan de hand. Nou, het is eigenlijk al de laatste paar jaar is het wel nog actief geweest. Met name in de coöperatieve modellen. Hè. Dus mensen die met elkaar een netwerk willen bouwen. Ja, net zoals ik thuis. Ik heb gewoon 4 straten heb ik verzameld. Ik ben langs gegaan met lijsten. Ja. En dat was echt een ongelofelijk werk voor 100 huizen. Ja, maar nu... ja, precies zoals de kabeltelevisie-exploitanten dat vroeger ook deden. Ja. Maar nu is de grote partijen als KPN... EQT, er zijn een paar grote partijen die nu weer... Regenfiber. Ja, dat heet tegenwoordig dan KPN Netwerk NL. Ja. En die gaan weer flink los. Dus die gaan echt 100.000 woningen aansluiten. Dus oké, ze gaan weer beginnen. En wat zijn de grote trends op dat gebied? Want het kostte echt een bak met geld om elk huis uit te aansluiten. Hoeveel is het? Nou, in de regel, dat ligt heel erg aan. Maar gemiddeld voor een 100 of 600, 700 euro kun je wel een huis aansluiten. Buiten de bouwde kom is dat duurder. Dan gaat het echt wel fors omhoog. En dat heeft er gewoon mee te maken dat de huizen verder uit elkaar staan. Ja. Het gaat uiteindelijk allemaal om het geld, dus het moet uiteindelijk efficiënter, het moet sneller en het moet slimmer. En daar gaan we mee aan de slag de komende jaren. Maarten, hoeveel huizen zijn er nu op Fiber to the Home aangesloten? 3 miljoen. Okay. En we hebben er 7,2 miljoen, dus je hebt nog 4,2 miljoen te gaan. Ja, we hebben er bijna 8 miljoen inmiddels, Vincent. Dus er zijn nog heel wat te gaan. Ja. Okay. Dus wat ga jij doen en wat kan die passieve laag nou eigenlijk doen om die flexibilisering wat toe te laten nemen? Nou ja, uiteindelijk is het een kwestie van heel veel handjes. Heel veel capaciteit hebben we daarvoor nodig. Er moeten gewoon uiteindelijk heel veel bedrijven moeten gaan investeren om ervoor te zorgen dat er gewoon heel veel gegraven gaat worden. Oké, jongens, dus jij zegt ook van, hey, we hebben nou echt al die mensen uit de bouw gehaald, uit die civiele bouw. Die moeten allemaal, er moet eigenlijk weer terugkomen, maar op een nieuwe, slimme manier. Ja, maar dat is wel een probleempje. In de markt is dat er, laten we zeggen, 5, 6 jaar geleden, toen waren we ook druk aan het bouwen. Toen is dat in één keer helemaal stopgezet. En er zijn ook veel mensen uit die markt gestapt. En dan is het ook best wel lastig nu om die mensen weer het vertrouwen te geven van kom weer terug in die markt. Ja, want op het ogenblik maakt niet uit waar je bouwt. Echt iedereen zit gewoon met de huizenbouw en de kantorenbouw. Alles is problematisch. Dus gewoon weer fiber, handjes voor de fiber. Klopt. Dat was echt heel makkelijk in 2010 en 2011. En nu is het een groot probleem. Ja, nu is het een groot probleem. En dat is omdat het natuurlijk economisch gewoon heel erg goed gaat. Is het gewoon lastig om capaciteit te vinden. Ja. En er zijn ook maar weinig Nederlanders ook die daar ook graag hun werk van zouden willen maken. Het stikt van de uitzendbureaus. Van duizenden mensen uit Oost-Europa en zo, die hier allemaal gewoon dan heel flexibel aan het werk worden gehouden. Oké. Over de passieve infrastructuur die jij zeg maar aanlegt. Je moet heel veel huizen moet je zeg maar installeren. Ja. En dat moet makkelijk worden, eenvoudig. En daarna moet je ze ook nog activeren. Want maar 30-40% van de mensen die je aansluit, krijgt ook echt een aansluiting. Ja. Wat gebeurt er op dat gebied? Wat je nu ziet is dat er in Nederland hebben we altijd een bepaalde manier gehanteerd om zo'n netwerk te bouwen. Dus je infrastructuur, dat noemen we een point-to-point verbinding. Ja. Dus eigenlijk iedere aansluiting thuis krijgt een eigen verbinding met het centrale punt in het netwerk. Dat gaat nu veranderen. Dat hebben we jarenlang zo gedaan. En dat is ook een dure en best wel complexe manier van uitrollen. En nu gaan we naar een point-to-multipoint toe. Dat betekent eigenlijk dat we diezelfde verbinding, die gaan we opsplitsen en verdelen over meerdere huizen. Daardoor wordt de hele rollout van de infrastructuur en dus ook de componenten, wordt anders gerealiseerd. En daardoor gaat het sneller en is het wat goedkoper. Ja, oké. Dus dat is zeg maar een hele belangrijke. Eigenlijk een beetje hetzelfde wat je met coax en coax versus glas. Dat begint meer op elkaar te lijken. Ja, precies. Eigenlijk lijkt het daar heel erg op. Dus dat je het afsplitsen van het signaal totdat je nog net voldoende hebt om dat huis te bereiken. Okay. Is er ook iets wat je kunt doen om te zorgen dat de mensen die het werk kunnen doen, dat die niet zo super intelligent met glasvezel hoeven omgaan, dat alles gewoon werkt, dat het klik en werkt, zeg maar. Ja, dat blijft toch lastig. Je ziet wel dat alle apparatuur die er is om zo'n glasvezel met elkaar te verbinden en om het te meten, dat wordt makkelijker, dat wordt goedkoper ook, die materialen. En daardoor wordt het ook voor iedereen mogelijk om een verbinding te maken. Vroeger moest je daar veel meer specialisme voor ontwikkelen. Dat is niet meer nodig. Ja, ik had gewoon een probleem. Mijn glasvezel was weggehaald door een gasleverancier. Die had een puit. En nou, heel gedoe om dat te vinden, het probleem. En daarna, toen hadden ze het eindelijk gevonden. En toen moesten we weer 6 uur wachten op iemand die dan weer zo'n verbinding kon gaan lassen. Ja, klopt. Mensen hebben liever
tegenwoordig 6 uur geen water dan dat ze 6 uur geen internet hebben. Ja. En zie je dus dat het echt een uitdaging is om dat natuurlijk snel opgelost te krijgen. Al zie je nu wel dat er steeds meer bedrijven zich ook in het stukje beheer gaan focussen, omdat dat natuurlijk een belangrijk aspect is. Ja. Omdat er gewoon een derde partij kan natuurlijk die kabel kapot trekken en dat moet wel snel gemaakt worden. Ja. Welk percentage van de totale kosten zijn nou eigenlijk van die €700 aansluiting zijn nou eigenlijk voor apparatuur? En hoeveel is die passieve laag waar jij zeg maar op focust? Nou, je ziet vaak in heel veel andere markten dat het rondom 50-50 zit. Hè? Dus de helft van je totale investering is gericht op materiaal en de andere helft is dienstverlening. Mm-hmm. In Fiber to the Home is dat 10-15% van de totale scope is dus materiaal. Dus het is maar een heel klein stukje. Dus maar €100 van een aansluiting is eigenlijk gewoon materiaal. En dan heb je over het alle materiaal. Dan heb je het over alle fysieke materialen. Ja, dus we hebben het dan nog niet over het stuk transmissie en alles wat er nog bij nodig is aan applicatiespul. Maar uiteindelijk is het allemaal kabels, buis, aansluitpanelen, et cetera. Ja. Ja. Is dat nu zeg maar geoptimaliseerd? Zit daar nog veel innovatie in? Nou, door die nieuwe ontwikkeling op het gebied van die infrastructuur, dus die topologie van de manier zoals we het willen bouwen, zie je daar wat efficiëntie. Mm-hmm. Maar in de regel kun je zeggen dat alle materiaal per definitie goedkoper en goedkoper wordt. Okay. Vorig jaar zijn we in 2018 is het van 100.000 huizen naar 150.000 huizen gegaan. Hè? Dat is dus een flinke stijging. En dat was nog ineens alles, geloof ik. Maar hoe zie je dat in de komende jaren zich ontwikkelen? Nou, de laatste jaren zijn er aan de ene kant coöperatieve modellen geweest om uiteindelijk met name de buitengebieden in Nederland, waar je dus hele slechte internetverbindingen hebt, om die uiteindelijk te verglazen, om daar glasvezel thuis te krijgen. En KPN en de andere grote telecombedrijven, die waren met name met de nieuwbouwomgeving bezig. Hè. Die mensen hadden nog geen aansluiting, die kregen per definitie glas. En nu, vanaf heden, zie je dat alle grote telecombedrijven weer opnieuw in de overlay gaan investeren. Oftewel eigenlijk de oudere huizen, de bestaande woningen die nog geen glasvezel hebben, om te gaan zetten naar glasvezel. En ze hebben dan ambitie om in de komende jaren naar meer dan 500.000 woningen per jaar te gaan. Per jaar? Wow, dus die... Dus ik denk als die belofte wordt nagekomen en we gaan uiteindelijk ook verder daarmee komende jaren, dan denk ik dat we daar een kleine 10 jaar voor nodig hebben. Dan zit iedereen op de glasvezel. Ja, geweldig. 3 miljoen mensen zijn nu geconnecteerd en we hebben er nog 4-5 miljoen te gaan. En dat moet natuurlijk veel makkelijker worden. Ik heb het eindelijk. Ik heb gewoon 1 gigabit up en 1 gigabit down. Maar de rest van Nederland die heeft het maar voor een klein gedeelte. Maar we zien dus dat veel sneller gaat, veel makkelijker wordt en veel goedkoper gaat. En dat daar ook de processen die daarvoor ingericht moeten worden, die moeten veel slimmer en intelligenter. En daar zijn ze hier heel hard mee bezig.